Ik sla de titels vaak over, de titels die komen, zoals je dat misschien nog wel weet, altijd uit het gedicht van de dag daarvoor. Er is dat niets. Het ligt nog in mijn bed, zo halverwege het midden, schuil onder de lakens. Het zit nog aan mijn tafel, rechts van mij. Het draait nog om me heen, terwijl het mijn hand pakt. Het komt voorbij mij. Soms kan ik er doorheen prikken, het uit elkaar trekken, zoals je een pijltje door een hartje langer maakt. Af en toe overvalt het mij. Zwaar en lastig ligt het dan op mij, zoals hij dat doet. Vaak ook is het de mist tussen de weilanden en het kalme water. Ik moet wel fietsen om warm te worden. De dorpen rijgen zich niet vanzelf aan elkaar. Even zo vaak is het een doodlopende straat in deze stad. Een dode hond onderaan de boom. Zwart in mijn ooghoek. Een regel uit een psalm. Iets van vroeger. Toch is dit de echte wereld, de natte, druipende, zwarte hoogte die we kennen uit eerdere valpartijen. De daarna strekkende vrije meters. De nieuwe lucht die vol raakt van vogels die niet landen, steeds voortgeslingerd lijken door de ene naar de andere ademtocht. Hier wonen wij. Hier trekken wij sporen die we later terugvinden, hopend dat ook hij zoekt waar alleen wij komen. Hier is het geel lichter, het rood helderder. Hier komt het wit. In de verte scharrelt het vee omheind dit keer en kinderen steken nietsvermoedend hun handen door het hek, neuzen nat boven likkende tongen.